Dag David. Goed, dank u. Goedemorgen David. Alles goed? Ça va? Dus we zijn vandaag aanwezig in de aanwezigheid van David Maanhout. Hè. Dus uitgeroepen tot beste chocolatier van België door de Goemio 2013. Dus David, wij komen hier, wij willen iets van u kunnen meepikken. Hoe jongleer jij met al uw smaken en zo? Dus daar willen wij echt iets van opbrengen. Hè. We gaan eens proeven, hè? Oké, super. Dan gaan we eraan beginnen. Hè. Okay, dat is Wij super. volgen u, David. David, we staan voor uw toog, vol prachtige chocolade. Kort woordje uitleggen over uw smaakcombinaties. Ja, dus we gaan van heel klassiek tot heel speciaal in combinatie. Dat is hier bijvoorbeeld een calamansi koriander. Ik proef dat. En van waar komt uw inspiratie voor deze? Goh, dat is, ik doe heel veel inspiratie op, eigenlijk in het buitenland, op reizen, op demos, op noem maar op. En dan zie je soms ongewone combinaties op je bord als je ergens gaat gaan eten. En dat kan soms voldoende zijn om te zeggen dat dat gaat perfect samengaan met chocolade. En Om een lichtje te laten branden, bij wijze van spreken. Zeer lekker, mooie Ja, aciditeit. inderdaad. Koriander heel subtiel. Goed gebalanceerd. Heel subtiel, maar, ja. zeer, zeer tof. Is dat nu echt uw goedkeur uit heel het gamma? goh, Super we maken eigenlijk zodanig veel speciale dingen, maar hier ligt alles heel commercieel. En dan achteraan gebeurt er nog van alles. Doen we eigenlijk heel veel voor sterrenchefs. Doen we heel veel maatwerk, maar hele zotte combinaties soms. Complete out of the box Ja, op dat Die moment. minder commercieel. Ja, meer soms voor, smaken en kleuren die passen met het interieur van een zaak. Ja. Of echt iets dat volgens de maandmenu inpast en zo. Doen we heel gekke dingen. En heb jij voor ons misschien iets in petto? Ja, ik zou In zeggen, verband kom je met dan zo- van achter. We gaan eens. Super. Oké. Ja. Voilà, we zitten aan de zee. Ik ga jullie de zee tonen. De meest verse garnalen aan de zee. Super. Nu, David, u kennende, zie jij daar chocolade bij passen of Absoluut, helemaal ja, niet? Nee, absoluut. Onze huisspecialiteit, de umami praline. Op basis van een Japanse ambachtelijke top sojasaus, nog ambachtelijke brown, in combinatie met geroosterde en gekarameliseerde sesam. Ah ja. En dat komt goed. Perfect. Umami is hard van smaak, met een beetje het zilte van de garnaal. Kunnen we proeven? Ja, natuurlijk. Nou, beginnen. Hè. Een handje nemen. Hè. Ah ja. Interessant, ja. Zilte, het zoute. Ja, in combinatie met het hartige. Super, De soja. super. Savan, nu gaan we misschien even naar de zee. Super. Het is hier 15 meter van. Allee, dan gaan we. David, we zitten wel echt een beetje in het typische Belgische weer, moet ik zeggen. Ja, het is wel, inderdaad. het is wel redelijk. Belgisch voorjaar. De temperatuur zit goed, Ja, maar ja. weer al regen in België. Nee, koud is niet, hè? Nee, het is een goed temperatuurtje, maar wat doe je nu naar de zomer toe? We weten dat dat een moeilijke periode Ja. is voor chocolatiers. Nee, Kan je- we passen ons assortiment volledig aan. We spelen met het seizoen, dus lente, zomer, spelen met veel tuinkruiden, basilicum, verse munt, rozemarijn, noem maar op. En gaan we gaan werken met veel vruchten, passievrucht, framboos, aardbei, van alles. Ik denk, ik weet niet Alexander, maar als ik dat allemaal hoor, heb ik wel een keer rustig om toch kortweg een keer vlug iets te gaan proeven. Want Ja. je maakt ons wel echt curieus Ja. met al die smaakcombinatie, die Ja. zomerse smaken. Ja, ik ook. ben ook nieuwsgierig. En Ja, die frisheid curieus. waarschijnlijk in die pralines. Ja. Dus ik weet niet of dat we eventueel hier even kunnen stoppen. Zie ik daar duinen? Nee. Ja, nee. daar. Oh. Hey, remmen op tijd, hè, want die remt graag. hè. Heel dat, hè? Ja. Een bel is kapot. Verdomme. Slechte weer. Oh, amai. Ja, David, zon, regen. Allee, we gaan misschien terug regen krijgen, dus ik stel voor dat we er snel van profiteren. Ja, ça va, ça va. Wel rustig aan, want dat we uw creaties toch Ja. mooi kunnen degusteren. Dus we hadden het daar juist over welke smaken allemaal. Een beetje zomerse smaken in, hè. Dus mojito, Ah ja, verse munt, aperitief. Tijd verse voor munt, aperitief. rum, rietsuiker,
Basilicum met een amandelcrunch, een beetje zeezout, citroengras in combinatie met gember Ik ga er gewoon Weer voor. Sorry. Aziatisch. Sorry hè, maar... en een klein beetje zeezout in verwerkt. En passievrucht met yoghurt. Voor mij is een mojito. Die, hè? Was dat eerst? Mojito, de ja. mojito. Ik ga voor de basilicum. Ah, ja. Excellent. Goed gedaan. Ja, klopt. Hey, Ja, slecht, goed hè? gedaan. Moeten proeven. Ja, gewoon een keer draaien. Ook mooie textuur, hè, Patrick? Hè? Huh? Mojito, hè? Ja, ja, ja. Heel goed gedaan. Heel goed gedaan. Oh, David, we staan terug wat droger. Je hebt ons wel de water in de mond gegeven hè, op de go-kart daar juist. Dus het was wel een funny ride. Wat heb je voor ons in petto nu? Dus we gaan een infusie maken met citroengras. We gaan er een klein beetje peper en zout aan toevoegen. Een beetje zout, Noordzeezout, om een extra boost te geven. Een klein beetje peper om het wat pit te geven. En we gaan dat even rustig laten trekken na het koken. En dat gaat een echte smaakbom worden. Dus het is zeer belangrijk dat het zijn tijd neemt om te Ja, rijpen, ja, ja. om echt al die smaken in de room. Dan smaken volledig tot ontwikkeling komen in de room. Super. En dan nadien, David, zie je chocolade uiteraard. Ja, we zijn echte Belgen, dus chauvinistisch. Op en top Belgische kalleboutchocolade, de 811 callets. Waarom de 811? Omdat het is een heel milde chocolade en het citroengras en kruiden in het algemeen krijgen een extra boost, die komen echt boven de chocolade uit. En bij ons is dat de bedoeling dat we echt smaakbom creëren. Ja, die, niet te bitter chocolade. Ja, Oké. dat het hoofdingrediënt eigenlijk primeert Ja. op hele lekkere chocolade. Super. En waarom dan het Belgische chauvinistische omtrent het kallebout? Kallebout begint vanaf de boon, het verhaal begint vanaf de boon. Dat gaat verder tot de roostering in België, tot het volledige verwerkingsproces, tot de chocolade. En kan niet beter zijn. Hè. Dus vandaar het chauvinisme. Ja, Alles wordt in België gemaakt, van de boon Voilà, tot chocolade, waar dat jij dan deze Waar dat we- smaakbom mee gaat maken. Hè? Absoluut. Kijk, voor mij is de emulsie van de ganache heel belangrijk. Heel smeug, heel glad, blinkt. En dat komt eigenlijk door de hele kleine callets, die smelten heel vlot af. En kwaliteit nadien van de ganache is perfect. Hè. Voor de perfecte textuur. Perfect, ja. Heel smeug. Ja. Een mooie kristallisatie, Ja. mooi gebalanceerd. Inderdaad. Voilà. Super. En dat is heel belangrijk als chocolatier. Dus misschien even proeven. Hè. Super. Alsjeblieft. Dat blinkt, hè? Mooie Dank textuur. u. Ja. Mooi hè. Een beetje pit in. Om op te- Ja, super. Alexander, ik denk dat wij nog maar één woord hebben. Dat is dankjewel David Graag voor gedaan. deze prachtige ervaring. Ja, Merci David. ja, graag In de gedaan. Chocolate Fusion, als we het zo mogen zeggen. Ja, absoluut. absoluut. En wij hebben weer inspiratie bij om er tegenaan te gaan. Hè. Tot binnenkort. Bedankt. Voilà, hè. Oké, merci.